De vaccinatiegraad in Zeeland blijkt na een registratiefout hoger te liggen dan gedacht. Maar het is nog altijd te laag. Kinderen in Zeeland en in hun omgeving zoveel mogelijk te beschermen, wil je echt die vaccinatiegraad zo hoog mogelijk. En ook na correctie is 95% bij de jongste kinderen nog steeds niet in beeld. En straks meer over die registratiefout. En verder in het nieuws vandaag. Veehouders verwikkeld in mestoorlog. En Evenaar Koster is er straks niet meer bij. Goedenavond. Overal in Zeeland en Nederland zit er een fout in de registratie van de vaccinatiegraad. Dat hebben de GGD Zeeland en het RIVM uitgezocht. Na correctie blijkt de vaccinatiegraad in Zeeland 6% hoger te liggen dan aanvankelijk werd gedacht. We hebben dus ook inderdaad van het RIVM geleerd dat het inderdaad in Nederlands breed een uitdaging bleek te zijn. En daarbij ook inderdaad gezien in Zeeland 6% scheelt. En dus overal inderdaad is die vaccinatiegraad daadwerkelijk hoger als in eerste instantie werd gedacht. En weet je hoeveel verschil dat dan landelijk maakt? Landelijk is dat inderdaad een ruime 2% verschil. Het kwam allemaal aan het licht naar aanleiding van de schokkende cijfers van de gemeente Sluis. Daar was, zo leek het, de vaccinatiegraad in 2 jaar tijd gekelderd van net onder de 90% naar nog maar 56%. Alle alarmbellen gingen af bij de gemeente en bij de GGD. Maar al snel werd duidelijk dat het niet klopte. Er was iets fout gegaan met de zogeheten 22-wekenprik. Aan zwangere vrouwen wordt namelijk in de 22e week van de zwangerschap een prik aangeboden, waarmee het ongeboren kind ter wereld komt met een eerste laag bescherming tegen kinkhoest. En daarom hoeft het kind na de geboorte 1 prik minder te ontvangen. Het kind krijgt dus in plaats van 4 nog maar 3 prikken in de DKTP-reeks. Maar dat werd niet altijd even goed geregistreerd in het dossier van het kind. Daardoor leek het net alsof die kinderen een prik te weinig hadden gekregen. Ze stonden dus in de registratie van het RIVM ten onrechte geregistreerd als niet volledig gevaccineerd. Maar toen de GGD erachter kwam, was het nog onduidelijk of die fout alleen speelde in Sluis of ook bij de andere gemeenten. Dat heeft de GGD Zeeland nu dus samen met het RIVM uitgezocht. Maar dat heeft wel maanden gekost. Want alle dossiers van alle kinderen in alle gemeenten moesten handmatig doorgespit worden. Maar nu weten we in ieder geval wel hoe het zit. En dan zou je denken dat dit goed nieuws is, want de vaccinatiegraad is dus in onze provincie een stuk hoger dan gedacht. Toch gaat bij de Zeeuwse GGD de vlag nog niet bepaald uit. Om kinderen in Zeeland en in hun omgeving zoveel mogelijk te beschermen, wil je echt die vaccinatiegraad zo hoog mogelijk. En ook na correctie is 95% bij de jongste kinderen nog steeds niet in beeld. Wat kun je daaraan doen? Aandacht aan blijven geven. En we willen ook inderdaad echt steeds tegen de ouders zeggen van twijfel je, maak die twijfel ook kenbaar. Geef aan waarmee je zit, wat je vragen zijn. En als je informatie krijgt van anderen, vraag het na bij ons. Als je toch op het consultatiebureau komt, stel je vragen en leg je twijfels en je zorgen daarbij ook neer. En dan gaan we met je daarover in gesprek. Voor een gedetailleerd overzicht van de gecorrigeerde vaccinatiecijfers zullen we nog even moeten wachten tot het RIVM in juni met nieuwe cijfers komt. Want de GGD mag de eigen cijfers niet delen vanwege privacyregels. En het RIVM wil de gegevens niet tussentijds publiceren. Maar in die nieuwe cijfers is deze registratiefout volgens de GGD Zeeland en het RIVM er in ieder geval uitgehaald. Havenbedrijf Noordseaport gaat onderzoek doen naar een nieuwe zeilzatentunnel onder het kanaal van Gent naar Terneuzen. De huidige tunnel is nu een belemmering omdat die niet diep genoeg ligt, waardoor grotere schepen die dieper steken de haven van Gent niet kunnen bereiken. De huidige tunnel is 60 jaar oud en vertoont daarnaast volgens Noordseaport steeds vaker gebreken. Grote zorgen bij Samen Recht vinden. De toekomst van de organisatie, die gratis juridisch advies geeft, staat op losse schroeven. De stichting dreigt te verdwijnen omdat de subsidie wegvalt. We hebben geen eigen vermogen, we hebben geen suikeroom, we hebben eigenlijk niks, we kunnen ook niks sparen in de afgelopen jaren, want we krijgen subsidie en die moet je besteden aan, en dat hebben we ook gedaan. Dus als wij nu voor 1 maart niet weten waar we aan toe zijn, dan zullen 1 april 2 medewerkers van de 5 vertrekken. En dat betekent dat we dan natuurlijk niet meer dat kunnen doen wat we nu doen. En dat we af gaan bouwen en dat 1 juli het ophoudt te bestaan. Het doet heel veel pijn.
Ja, je kan natuurlijk hele lelijke woorden ervoor gebruiken enzovoort. Maar het is natuurlijk bloedserieus dat wij al een hele tijd bezig zijn om te kijken van hoe krijgen we dit nou voor elkaar. En het bijzondere is dat iedereen ons eigenlijk steunt en dit ook vindt. Hè. Dus dat maakt het wrang, heel wrang. En de Zeeuwse gemeenten willen wel subsidie geven, maar alleen als het Rijk ook bijspringt. Zeeuwse veehouders staan op het punt om hun mest uit te rijden, maar moeten daar veel meer geld voor betalen dan voorgaande jaren. Het heeft alles te maken met het mestoverschot. Boeren uit het hele land sturen nu kilo's en kilo's mest deze kant op, met als gevolg dat de Zeeuwse veehouders verwikkeld raken in een concurrentiestrijd. Smakelijk is het niet, maar boeren moeten er wel vanaf. En omdat ze steeds minder mest over hun land mogen strooien, blijft heel Nederland zitten met een gigantische hoeveelheid stront. Ja, dat klopt. Iedere veehouder, ik geloof dat nu tegenwoordig 95% van de veehouders moet mest afvoeren. Dus iedereen is op zoek naar een plekje waar ze mest uit kunnen rijden. En laat dat plekje nu net Zeeland zijn. Veehouders van buiten de provincie en zelfs België komen met vrachtwagens vol mest deze kant op om het vervolgens uit te strooien bij akkerbouwers. En zo wordt het voor de boeren hier vechten voor een plekje. Ja, wij moeten nu meedoen in die wedstrijd van we hebben mest over, terwijl we dat vroeger niet hadden. Sterker nog, die Brabanders en Belgen nemen ook een zak geld mee. Ja, dat gebeurt en zodoende moeten wij daar ook mee als Zeeuwse veehouders zijn. Ja. Met als gevolg dat Zeeuwse boeren ineens moeten concurreren met hun collega's uit Brabant en België. Samen drijven ze de prijs op en inmiddels kost het overtollige mest klauwen met geld. En dat is problematisch als je bedrijf letterlijk overspoeld wordt met stront. En daar was jij normaal je handen? Normaal gesproken wel, ja. Alleen staat het in directe verbinding met de put en er borrelt nogal wat schuim op. Dus nou kunnen we het helaas niet meer gebruiken, het bak. Dat is een hoop stront. Ja, het begint aardig vol te raken. En ook in de stal zelf is de situatie enigszins kritiek. Cas, wat is dit precies? Dit is onze automatische vloerschuif. Dus deze schuif zorgt ervoor dat de vloeren netjes schoon zijn en die zorgt ervoor dat de mest in de put komt. Normaal gezien kon hij zijn mest gratis uitstrooien bij de buurman. Maar door toenemende concurrentie betaalt hij duizenden euro's meer. Ja, en dat komt omdat er iemand uit Brabant zegt van je krijgt zoveel als je mest van mij afneemt. Ja, dan is Cas misschien een lieve jongen, maar dan moet hij toch ook gewoon betalen. Ja, dat lijkt me heel vervelend. Ja, dat is vervelend, ja. Als we het een beetje berekenen voor komend jaar, moeten we ongeveer een 2500 kuub mest afvoeren. En dat kost dan ongeveer een 14-15 euro per kuub. Dus daar tikt aardig aan. En nu kan hij die 35.000 euro wel ophoesten, maar liever niet natuurlijk. Het geeft wel extra druk, ja. Het is een klein beetje wrang als je in een gebied zit waar veel te weinig mest is, dat je dan toch moet betalen om van de mest af te komen. Ja. De prijs voor dit jaar hangt van veel factoren af. Maar omdat Europese regelgeving steeds strenger wordt en het mestoverschot niet verdwijnt, lijkt het probleem telkens iets groter te worden. De gemeente Borselen wil 100 asielzoekers tijdelijk opvangen bij Heinkensand. Later dit jaar moet op dit terrein een tijdelijke opvang vereisen die voor maximaal 13 maanden staat. De gemeente wil het liefst dat er gezinnen worden opgevangen. Maar uiteindelijk is het niet de gemeente, maar opvangorganisatie COA die bepaalt wie er wordt opgevangen. Het COA bekijkt nu of de locatie voldoet aan de eisen die ze stellen. Bij University College Roosevelt in Middelburg staat een kwart van het totaal aantal banen op de tocht. UCR moet door bezuinigingen van het Rijk en minder studenten reorganiseren. Behalve in het aantal banen wordt ook gesnoeid in het lesaanbod. Het gaat nog om een voorgenomen reorganisatie. Eind volgende week neemt UCR een definitief besluit. Studenten maken zich zorgen over de plannen en bereiden protestacties voor. Dat kan je wel bij Koster halen. Het is een opmerking die iedere Axelaar wel kent als ze naar iets op zoek zijn. De opmerking is niet verwonderlijk, want Maarten Koster verkoopt vrijwel alles. Maar daar komt binnenkort toch echt een einde aan, want hij gaat met pensioen. En dat betekent dat al die spullen moeten worden opgeruimd. Je komt soms dingen tegen van, waar komt dat weer vandaan? En dat is dan weer iets van 30, 40, 50 jaar terug. Al meer dan een jaar is het in de winkel van Maarten Koster in Axel uitverkoop.
Dat klinkt lang, maar het is ook nodig, want in de 80 jaar dat de winkel heeft bestaan, is het assortiment flink gegroeid. En al die spullen moeten nu weg. Ik had liever eigenlijk die artikel waar ik ook achter kon staan om te verkopen. Neem bijvoorbeeld wol. Ik heb als klein manneke leren breien en haken en kussens Smyrna gedaan. Dus ja, op die manier raak je er ook mee verbonden. Hij nam de winkel zo'n 40 jaar geleden over van zijn vader, Piet Koster. Die begon met de verkoop van gewasmiddelen en tuingereedschap. Maar daarvoor was Maarten al veel in de winkel te vinden. Ik liep hier als 5-6-jarige al rond eigenlijk en daar ging je iedere zaterdag mee. En later in de vakanties. En op die manier raak je toch verweven met heel het bedrijf. Nu gaat hij met pensioen en het winkelpand is verkocht. De laatste spullen gaan in dozen naar een loods net buiten Axel. Maarten zal voorlopig vanuit die loods nog spullen verkopen. Zo'n 1 dag in de week. Zodat hij niets moet weggooien. Dat zou ik voor een plankje of een latje, heb ik er ook al moeite mee om dat weg te gooien. De zon was aan het begin van de dag nog ruimschoots aanwezig. Het bleef verder droog. In de loop van de middag wel meer bewolking. Morgen wederom veel zon, maar ook in de middag weer meer bewolking, maar wel droog. In de avond kans op wat lichte sneeuw en ook lichte vorst in de nacht. En daar worden ze in Kruiningen dan weer vrolijk van, want daar hopen ze dat de temperatuur onder de 5 graden blijft. Want dan is er tenminste nog kans om te kunnen schaatsen. Ja, kijk, hier is het toch nog een beetje aan de dunne kant hoor. Er moet toch nog wel een centimetertje of 2 water meer op. Maar voor de zekerheid zetten ze bij IJsclub de Schelde wel alvast de dranghekken rond de ijsbaan. Dat het niet door de schoolgasten vernietigd zou worden wanneer of de eerste ijslaagjes er zijn. Nu hoop op vorst, anders blijven de schaatsen van de verhuur dit jaar dus in de schuur. Maar dat ziet er dus vooralsnog goed uit. Lang gaat die schaatspret overigens niet duren. Ja, sorry. Want halverwege volgende week stijgt de temperatuur weer naar de dubbele cijfers. En is het ineens weer het strand en de zon waar we naar verlangen. Ja, het kan verkeren. Tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Nog een hele fijne avond, een goed weekend. Graag tot morgen.